Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Mooi dat je er weer bij bent. Ik ben deze eerste aflevering weg van het nieuwe hier. De beste wensen nog. En bij mij zit er wat moois van. En we zetten dit hier uiteindelijk bij een hele bijzondere uitsturing. Natuurlijk krijgen we het wel mee. Meesten dit helaas komen te versterren. Maar daarna is het vaak een roes. En tjewurg, het taboe is er een beetje over. Willen mensen toch wel een hele mooie uitveert hebben. En daar heeft vaak ook muziek bij. Met Peter Krakel, muzikant, had ik het er al vaak gehoord. Hoe zit dat? Hoe werkt het dat? En hij speelt het vaak wel op begrafenissen. Toen hier wij zoiets van, leven er eens een speciale uitsturing omwijden. Om muziek wat broek wordt bij begrafenissen. Maar ja, ik het hele verhaal eromheen. En daar geef het you to have. Mij een heel soort muziek hier in de studio, Peter. Want toen had met die vrouw een bedrijf oprichten. En dat had alles te krijgen met uitveerten, hè? Ja, dat klopt. Ja, wij dachten, laten we de brug eens wat korter maken naar mensen toe. Want vaak is het toch een gemiste kans dat mensen er achteraf denken van... oh, was heel mooi geweest. En ik heb samen met mijn vrouw Aisha inderdaad een bedrijf opgericht om dat meer onder de aandacht te brengen. En makkelijker te maken voor families. Dit is een muziekprogramma en juist muziek is heel belangrijk bij begrafenissen. Hè? Dat komt ook wel bij je binnen dus. Hoe bedoel je? De vraag hè, van kinderen wat bijzonders gebeuren? Nou, het is heel uiteenlopend. Dat is inderdaad ook wel bijzonder wat we geleerd hebben de afgelopen jaren. Dat het loopt uiteen van een strijkkwartet tot een gospelkoor, tot gewoon een zanger-gitarist die in zijn eentje muziek komt spelen. Ook artiesten die natuurlijk bekende nummers hebben die vaak afgespeeld worden op MP3, maar die worden steeds vaker ook gevraagd van wil je dat alsjeblieft bij ons live komen spelen? En dat is natuurlijk wel een extra dimensie die dat brengt, want een MP3'tje opzetten is wat anders dan wanneer je ergens live muziek komt spelen. En dat is mooi om te doen. En natuurlijk hebben we in Friesland een heel soort vragen over Frieske artiesten, Frieske muziek. En daar geven we het komende uren ik zeker een heel program omdenken aan. Mensen hier in de studio, die bekende, ik neem het maar even, uitveert muziek nog hier spelen zullen. Maar dat is een complete band mijn naam. Peter, stel ze even voor. Ja, een fantastische band. Heel trots dat ze hier zijn. Hubert Heringa hier op mondharmonica vandaag en op sopraansax. Sietse Huisman op de drums. Peter van der Zwaag hier op de vleugel en Johannes Adema hier naast mij op contrabas. En we worden later ook nog versterkt door Regina Forte. En dit is Peter Krakel, fantastische muzikant. En we beginnen voor naar het eerste nummer wat vaak klinkt in Friesland bij de begrafenissen. Het is zo'n nummer dat ik bij deze provincie heb. Ik stel hem graag hoe je hem voor. Mijn band, Frederike Kleefstra. In een jest, in skimmeroeren. Maaie gragers boeten steen, boven mijn grauwe loften, sjoeg ik dan vaaks de vogels geen. Grote kloften, sterke vogels, druwend op een noordenwind, op naar vieren warme oorden, naar een loon vol zeneschijn. Maar langs me sjoeg ik nooit beweeg, en uit mijn het steeg dan omheen. Grote grijze vogel, kist door mij versteen. Nood de bladeren vallen, waar ik mij daar ging. De koude kille winter stiert weer voor de deur. Let mij zunsjes jongen in je ik zul daar, ik beleer je, voor deze liedse vracht. Let mij mooi maar glijden op een bloemenwaai. Sterke, grote vogel, neem mij mee. Ian gaat voor, hij is de koning van de regels lang en snel, zonder eerst maar vastgehalen, geen zin werken op en del. Grote leider van de keppel, hel je mij eronder waai, sjochst net dat ik hier klom je, waarom neemst du mij?
mij net mij. Nog een keer gaat mijn hoorn omheen. Maar om mij heen blijft het leeg. Grote grijze vogel op die verre troon. Zo ik reis gewonnen, veilig, warm en schoon. Draag mij over de bosken en het zilveren stroom. Breng mij over de bergen naar die Dremeloon. Ik doeg je in die verre en maait je mij hier licht. Ik zal mij net bewegen en kniep mijn leven dicht. Zet mij bij de zeedel op een gouden daai. Sterke, grote vogel, neem mij mee. Neem mij mee. Neem mij mee. Een absolute Frieske klassieker, wat een prachtig nummer. En dat al vast een hele lange tijd. Grutte, Grieze Vogel, waar ken het net? Frederike Kleefstra, eerst even over het nummer. Hoe is dat ooit ontstaan? Nou, het is een tekst van Jan Visser. Die vond ik vroeger in een dichtbundel. En toen ben ik hem aan de slag gegaan. Heb Peter van der Zwaag vregen om daar muziek op te maken. En hij zei het een beetje rolling gewoon. Dus de eerste opname wie ik bij Omroep Friesland in 1988. En die vogel vleegt nog steeds. En hier is denk ik nooit bedenken kunnen dat nummer, ja, anno 2023 nog steeds sabot libbet, hè? Nee, daar is het heel nog net bij stil. Maar het bleun een mooi nummer ik om te doen. Het publiek vond het ook steeds mooi. Dus ja, op een gegeven moment waar ik vregen van, stiet het ik op cd. Dus uiteindelijk heb ik een cd maken en daar stiet ik op. Dus ik heel oud al. Maar ja, het bleef op een of andere manier. Als het dit nummer haast, ik bedoel, dat nou ja, was al zeist, dat bestaat al heel lang, er zit een heel mooi verhaal omheen. Op een gegeven moment wordt het zo populair dat het ook bij een heel soort begrafenissen broekt wordt. Komt die vraag ik vaak bij die binnen, of jest het dan letter dat het er verbroekt is? Want mensen vinden het mooi, hè? Ja, nou op een gegeven moment komt ze erachter dat het vaak broekt is. En ik ben wel vregen om het live te doen. Had dat ook wel dienen dan? Ja, zeker. Ja, ik ben mijn eigen mem. Hoe vond je dat? Ja, dat is heel mooi om te doen. Het blijkt dat mensen vielen dat als streestriek. De combinatie van de muziek en de tekst. Dat doet wat mij meesken. Dus het is heel mooi om te doen. En bij die mem, hier ze er bijvoorbeeld zelf om vregen? Of toch van, nou, dit vind ik zelf mooi om te doen? Ja, uw mem voert het graag. Dus... toch weer een bijzondere laag, hè? Ja, het krijgt een bijzondere laag. Maar sowieso, als het dwaammeist voor een familie die het een dierbare verlen heeft, is dat mooi om te doen. Mooi dat het weer, dank u wel. Wij gaan terug met muziek. We hadden gehoord over begrafenissen, muziek bij de uitvaart. En dit is extra nummer die het vaak broekt wordt, onvregen wordt. Uitviert toch Peter Krako, zang en de band. Ik zou wel eens willen weten. Ik zou wel eens willen weten, waarom zijn de bergen zo hoog? Misschien om de sneeuw te vergaren, of het dal voor de kou te bewaren. Of misschien als een veilige stut voor de hemelboog. Daarom zijn de bergen zo hoog. Ik zou wel eens willen weten, waarom zijn de wolken zo snel? Misschien dat het een les aan de mens is, die hem leert hoe fictief een grens is. Of misschien is het enkel eenvoudig maar engelenspel. Daarom zijn de wolken zo snel. Ik zou wel eens willen weten, waarom zijn de mensen zo moe? Misschien door hun jachten en jagen, of misschien door hun 10.000 vragen.
En ze zijn al zo lang onderweg naar de vrede toe. Daarom zijn de mensen zo moe. Ik zou wel eens willen weten, prachtig nummer, uitviert hier in deze studio, dat we duwt is over een heel bijzonder onderwerp hebben. Ja, we krijgen er uiteindelijk alleen maar te krijgen. Een begrafenis, een uitveert, die het in ieder geval de net meer is. En dan word je een wut aan, een gesprek, maar ook muziek. En daar gaat het duwt in deze aflevering van Noorderwien oer. Onleiding wie een gesprek tussen mij en Peter Krakow, de muzikant. Want mijn vrouw had hij een bedrijf opgericht, die eigenlijk de muziek verzorgt bij uitveerten. Dus Aisha en Peter, mooi dat je er bent. Welkom. Eerst even nog het nummer wat je hem krijgt spelen. Waarom dit nummer? Wordt dit vaak spelen? Ja, het is een lied wat ik meerdere keren heb gespeeld. Zowel op uitvaart als ook... Er zijn ook herinneringsbijeenkomsten. Ik weet niet of je dat kent. Maar door het land heen worden er herinneringsbijeenkomsten gehouden... om de mensen die zijn weggevallen van het afgelopen jaar te herinneren. En daar hoort vaak ook live muziek bij. Maar dit nummer is voor mij zelf ook wel bijzonder. Omdat het is eigenlijk een van de allereerste uitvaarten waar ik zelf gespeeld heb. Was op een hele dierbare vriend van mijzelf. Die vroeg van, wil je dit met mij samen spelen voor mijn vader? Die is overleden. Dus dat was wel... dat is wel pittig, maar ook omdat het heel dichtbij is dan. Maar ook des te mooier. En dat lied is altijd wel bij me gebleven daarom. Dus het is heel bijzonder voor mij. Maar ik wil het dubbel liek het mij. Want het is wel echt wel een moment hè, dat je daar zit. En als er in ieder geval een publiek was dat goed harket, dan ben dat dit soort bijeenkomsten. Er wordt niet doorheen gepraat. Nee. nee. Die vrouw, zit naast die Aisha, maar doe hast dat bedrijf oprichten. Wat doe je hem precies eigenlijk? Kun je dat eens uitlezen? Ja, we samen zorgen ervoor dat de families de muziek krijgen die ze graag wensen. In sommige gevallen ook steeds meer de persoon zelf die komt te overlijden. En wij verzorgen alle soorten muziek. Het is dus Peter op gitaar en zang, maar het kan ook een black gospelkoor zijn of een jazz trio. Alles wat de wens is, dat verzorgen wij. En Peter is de muzikant van ons en ik doe eigenlijk de andere zaken. Ja, hoe best er zo bijkomen om hiermee te beginnen eigenlijk? Ja, het is eigenlijk een beetje per toeval. Peter deed het al veel langer vanuit zijn eigen naam. En we zaten in een periode dat we samen graag een ondernemerschap wilden beginnen. We wisten niet goed wat, maar we wilden graag samenwerken, want dat kunnen we goed. En toen werd prompt Peter weer gevraagd in die periode om op een uitvaart te spelen. En toen viel eigenlijk het kwartje en toen zijn we het een naam gaan geven en zijn we het op gaan starten. Ja. Hoe zit dat persoonlijk? Ik bedoel, als ik zeg, we gaan een thema uitsturen en je gaat hoe uitvaarten en begrafenis en dat soort muziek, dan meestal hou ik gauw zoiets van, dat is wel een hele zwier uitsturing. Nou, ik hoop het net, want het jet met leven. Om daar een bedrijf in te beginnen, dat liep ik wel een stap. Koerst daar wat oer, moest er gewoon wennen om toch in die sfeer te zitten? Eigenlijk niet. Het is natuurlijk een heel verdrietig onderwerp, maar je kunt echt iets betekenen voor iemand en voor een familie. En dat maakt het heel dierbaar en dankbaar om te mogen doen. Dus leuk is het goede woord niet, maar je kunt echt iets betekenisvol doen. En dat maakt dat we het met volle passie doen. En het maakt ons ook niet uit op welke dag of welk tijdstip we worden gebeld. Zodra de telefoon gaat en er is uitvaartmuziek gewenst, dan staan we ervoor. Ja, want de tijd, Peter, dat je een listje met 3 nummers in leven en dan kwam er uit een krakkemikkige installatie waar er een cd'tje draait. Dat is wel een beetje oer, hè? Dat is wel voorbij. Ja, dat is gelukkig wel aan het veranderen. Hè? Het is zo'n andere ik denk wel een beleving, hè? Ja. Hè? Want het gekke is, er is altijd muziek op een uitvaart. Altijd. Maar het is bijna altijd een mp3'tje. En nu wij steeds vaker op plekken komen en mogen doen wat wij doen, zijn er ook steeds meer mensen die er bewust van zijn dat het kan. En dat is ook een beetje wat wij proberen te doen ook met ons verhaal. Van, heel vaak komen mensen achteraf zo van, dat was zo mooi geweest als we dat gedaan hadden. En... maar hoe doe je het ook? Hè? Wie moet je bellen? Ga je googlen? En dat geldt ook voor uitvaartbegeleiders. Die weten vaak ook niet waar ze aan beginnen. Dus dan zetten ze toch liever het mp3'tje op. Maar nu wij er zijn, is het zo van... weet je, dan kunnen we het uit handen geven. En dan wordt het allemaal geregeld. En dat maakt het laagdrempeliger. En hopelijk dat veel meer mensen de toegang tot live muziek op deze manier weten te vinden dan.
Ja, en jou zit er al een beetje aan. Hier komt de overlijden en dan slaat de paniek daar. En dan moet er van alles gebeuren. Maar de kaarten komen, waar nodig je weer uit? Ja. Wat net elke DS just aankomt, de heerlijk wijze. Dat lijkt mij qua gesprek. Ik verdij als je echt ingewikkeld. Want toen komt er natuurlijk eigenig met rouwende mensen te zitten. Ja, en vaak ook wat later dan wanneer de uitvaartondernemer in beeld komt. Want als eerste moet er natuurlijk een datum worden gepland en een locatie. En dan wordt er van alles geregeld. En wij zijn vaak een sluitpost voor beslissingen. Dus wij moeten vaak heel snel schakelen. Je ziet wel een ommekeer in de maatschappij. Vorig jaar in februari is er een sierencampagne gestart om het gesprek over de dood wat toegankelijker te maken. En je ziet daarmee dat mensen ook bij het leven alvast gaan bespreken van... goh, wil je begraven of gecremeerd worden? En we zien ook dat waarbij families dat, wanneer ze dat gedaan hebben... dat er een rust komt. Want dan weet je als familie, we doen het goed. We doen het zoals hij of zij het graag had gewild. Dus dat maakt wel dat het wel wat makkelijker wordt... Ik ben niet altijd... Soms worden wij gebeld door de familie en meestal door de uitvaartbegeleider. Maar steeds meer worden we door families gebeld. Dus dan heb je ook weer een ander gesprek als het over iemands vader of moeder gaat... dan wanneer het van uitvaartbegeleider een familie is die hij of zij begeleidt. Dus dat is toch wel anders. Ja. Wat soort zelf jaren wel op die eigen begrafenis? Als daar wollen zo naar je toch? Jazeker. Ja, mijn muzieksmaak is heel uitlopend. Ik hou van klassiek, maar ik hou ook van Nederlandstalig. Echt een slager hoenpapa. Vind ik heel erg mooi. Dus, dat bent bijna een feestje haast. Ja, dat vind ik wel heel mooi. Ja. Ja, nou, ik ben heel benieuwd. Een specifiek nummer, wat zei je? Dat maakt beslist? De Winter van Vivaldi vind ik er heel erg mooi. Als dat er door een strijkorkest wordt vertolkt. En het liefst met een ballerina erbij. Maar dat mogen mijn kinderen en kleinkinderen en misschien wel achterkleinkinderen regelen. Peter, ga je ook al een listje kleren of net? Ja. Welk nummer mij vooral net missen? Ja, dat zegt waarschijnlijk heel weinig mensen iets gewoon. Dat is een liedje van Pat Metheny, een van mijn grote gitaarhelden... met een heel mooi orkest erbij. Always and Forever heet dat. Ja, dat zou ik wel willen. Succes met je bedrijf. En wij gaan nog even trom en Noorderwind. Ja, Peter, ik weer. Want ja, misschien wil je dit nummer wil jellen op je eigen begrafenis. Branches in the wind, standing here together. One more storm to weather, we'll get through.
it yet. So we're gathered here, holding on to each other, to let go of another one we won't forget. Now as we say goodbye to one of our own, we may be lonely, but we're not alone. Though the leaves will fall and the tears will flow, may it always comfort us to know the family tree will always grow. Father down to son, mother to daughter, thicker than water, we are made of this. From the earth we rise, to the earth returning. We'll keep a candle burning for the ones we'll miss. Now as we say goodbye to one of our own, we may be lonely, but we're not alone. Though the leaves will fall and the tears will flow, may it always comfort us to know the family tree will always grow. It's stronger than the wind can blow. The family tree will always grow. Piekenvel. Ja, wat een prachtig nummer. En natuurlijk mij het verhaal erbij. Tuurlijk, de nummers staan op zichzelf, dat weten we ook wel. Maar vaak jou ze toch een extra laag om een begrafenis of het gevoel van rouw. En dat kijk ik nemen bij het volgende nummer. Want toen wij hoe dit programma begonnen na te denken, toen kwam dus in je nummer ik voort naar Boppen. Dat heet Tom. Uit vier toch Minke Adema. Mooi, dat is de beest. Ik val maar mij de door in huis. Want daar gaat het nummer hoe. Het noem ik hier toe Tom, een jonge jongen die het leven litten had op een hele trieste manier. Hij had een hersentumor, maar hij is uiteindelijk een fataal ongeluk overleden. Het was een neefje van mij. En ik vond ook daar wat mee moest. En ik ga noemen voor hem. En dat hebben we op de crematieplechtigheid, nemen ze het dan. Net op de crematie zelf. Hebben we dat voor hem spelen live. Met Peter Krako, Jan-Peter Streeter, die is hier nou net. Maar toen kwam ik tot ontdekking dat het publiek wil ik net zeggen, maar de beziekers van zijn crematieplechtigheid toch echt een hele treerst uit zo'n nummer je kennen. Dus En voor die, want het schreeuwen, denk ik, helpt al bij het verwerken. Maar dan het uitvieren bij zijn plechtigheid, dat jou dan weer een extra laag, denk ik, hè? Dat zou ik die vertellen. Ja, dat weer net makkelijk. Hoe het eigenlijk wel? Ja, ik denk ook in het eerste couplet wel want emotie gaat heel wat op een stem zitten. Dat ik wel wat bibberen heb, maar ik heb een beetje hoe de mensen heen zien. Kan ik me herinneren. En wij zien het als muzikanten heel lekker dicht bij elkaar. Dus we konden ook een beetje naar elkaar zien. Dus ik viel er wel steun, ja. Maar het ging net om mij. Hè? Het ging om de mensen die te zien en daar heb ik het verdienen. Dus. Ja, maar toch, zo'n begrafenis is uitveert. Er doet iets mee zien al. Of nog muzikanten winnen of de mensen die het achterblijven. Ja. Het is dat gevoel wat met name dan dankzij zo'n nummer, denk ik, en de muziek er weer extra sterk wordt. Hè? Ja, wist, die rouw is op dat moment inderdaad voor iedereen, maar zo'n veske bloed. En zeker voor de naasten, hè, die nog alle dagen dat verlies beleven, ja, dan bloot dat zo iets wichtigs.
Dus daarom is het ook heel belangrijk dat dit programma er is, denk ik eigenlijk. Zo, op deze manier aandacht. En belangrijk dat er muziek is. Ja, nou, En dat is triest jou. Ja, wie is de muziek is emotie. Ja. Hoe dan ook. Of we nou keihard ontrokken binnen, of we schreeuwen hele liedjeverskes. Dochter net daar. Het is beide keer een emotie. Een bijzonder verhaal, een bijzonder noemer en een bijzondere zangeres. Wat wil je nog meer in deze aflevering van Noorwien? Dit is Minke, mij, Tom. De wien waait om het lege hoes, zwaaiend zeft, geen geroes. Ik sluit me nergens en ik denk aan die. Boeten gaat het feesten terug. Ik doe het mij, ik hak je nocht. In een zucht had de klok zijn laatste uren slaan. Alles is diezig, zicht heb ik net. Op mijn leerskind te zinnen, maar ik viel hem doch net. Maar ik zil die bedenken, onbevangen en vrij. Ik zil die bedenken, als reis kiest om mij. Ik zil die bedenken, op die drinken, let die neer net, wij zinken. Is als een vogel zo vrij. Het script dat is toch zelfs als kreun, best in het midden hing je bleun. Ik scroll mijn naam in het zandvaardij. Ze vielt mijn leeuw en als ik erin steer ik stil. Alles wat warm is, viel nog koud en te kil. Ja, viel die vrij, Tom, viel die vrij, Tom, viel die vrij om te gaan. Dan viel die vrij, Tom, viel die vrij, Tom, viel die vrij om te gaan. Op mijn leerskind te zinnen, maar ik viel hem doch net. Maar ik zil die bedenken, onbevangen en vrij. Ik zil die bedenken, elke reis kiest om mij. Ik zil die bedenken, op die drinken, let die neer net, wij zinken. Wees als een vogel zo vrij. Wauw, Piekenvel. Minke Adema. En ja, een bijzonder noemer. Wordt net alleen vaak eruit, begrafenissen. Maar er zit natuurlijk echt nog een verhaal achter het schreeuwen van dit noemer. Helaas, Tom is net heel oud geworden. Dus dat wie het verhaal van Minke. Maar ja, dan komt die begrafenis. We hielden er al even een oer met Aisha en Peter. Maar dan mag je misschien wel spreken. Of ja, je moet van alles regelen. Ieder Hoorn, die is, ja, hoe mag je ook nemen? Uitvaartondernemer of hoe beschouwt hij zelf eigenlijk? Uitvaartondernemer of uitvaartverzorger. Begeleider. Soms kom ik bij mensen over de vloer die zeggen nog begrafenisondernemer. De kraai, maar goed, dat is gelukkig wel een beetje passé. Maar uitvaartverzorger, vind ik wel vriendelijk klinken. Je bent een jong kerel. En hoe komt zo'n jonge kerel als jij bij het vak? Was toen beoefend eigenlijk? Ja, die vraag krijg ik heel vaak. Hè. Ik heb 9 jaar gewerkt als steward in de luchtvaart, de cabine. Dus de hele wereld overgevlogen. Dus ik ben van de luchtvaart
naar de uitvaart gegaan. En daar ben ik eigenlijk een soort van ingerold door een bevriende een vriendin van de familie. Die zei van, joh, je moet eens een paar dagen met me mee op pad gaan om te zien wat jij vindt van die uitvaartwereld. Want ik zie jou daar wel in werken. Ik heb geen idee hoe die wereld eruit ziet, maar ik loop met alle liefde een paar dagen mee om te zien wat je nou eigenlijk doet. Lang verhaal kort. Fantastisch. Ik vond het heel mooi wat zij deed. En ze zei, joh, ik zorg ervoor dat jij bij die selectiedag komt. En zo ben ik erin gerold. In eerste instantie heb ik het gecombineerd. Was deels nog het vliegen. En dus part-time vliegen, part-time werkzaam in de uitvaartsector. Maar goed, na een paar maanden heb ik besloten, joh, ik stop met het vliegen. En ik ga me volledig storten op de families. Het zorgen voor nabestaanden. Ja, wat een contrast. Maar uiteindelijk toch voor het gevoel. Want ik kan me ook voorstellen dat, hoe zwier het misschien ook is. Want ook eerst mij die mensen natuurlijk voor een deel, nooit helemaal, maar voor een deel door dezelfde fases in het, denk ik. Maar het jocht die meer, ja, zo is het, bevrediging? Ja, ik kreeg wel een voldaan gevoel, dat absoluut. En het is vooral zo bijzonder dat ik bij mensen binnenkom. Hè. Je belt bij iemand aan, je hebt geen idee wie open doet, bij welke familie ik binnenkom en hoe de situatie is. En het is fantastisch dat je gewoon een week lang onderdeel mag zijn van een familie die jou toevertrouwen om met elkaar een mooi afscheid vorm te geven. Want dat is eigenlijk wat we doen. Hè. We gaan het leven vieren en iemand eren, een laatste eer bewijzen. En dat is wel een heel, ja, inderdaad heel contrast met de luchtvaart en dan nu die uitvaart. Maar voldaan gevoel krijg ik zeker. Ik kan me voorstellen dat er een enorm verschil is tussen mensen die het Oski een naam halen van iemand, of iemand die het slim ziek is en nog nou ja, de DNA had als het ware. Dat lijkt me heel ingewikkelde gesprekken. Als het nog gebeuren moet als het ware. Hè? Hast dat ook wel eens? Dat mensen, voordat ze, nou ja, misschien dat ze slim ziek binnen en ze weten van, nou ja, dit is een kwestie van tijd. Lijkt van tevoren al die hele begrafenis regelen. Dat lijkt me. Ja, steeds vaker eigenlijk. Hè. Ik denk, het werd eerder al gezegd door Aisha, dus dat de dood bespreekbaar, meer en meer bespreekbaar gemaakt wordt. Is het taboe ermee horen we wel wat oor? Iets wordt wel iets meer doorbroken. Vooralsnog is er nog steeds wel een taboe, vind ik, op. Hè, als we het hebben over de dood. We hebben het liever over een leuk feest dan over het afscheid. Maar ik merk wel dat er steeds vaker mensen bij mij komen van, goh, ik ben terminaal of mijn partner is terminaal. Wil je langskomen om met ons om tafel te gaan om toch al wat uitvaartwensen in beeld in kaart te brengen. Dus het is wel dat mensen steeds meer open staan om toch te vertellen over hun uitvaartwensen. Gelukkig. Ja. Je bent spreker. Dat lijkt me echt weer heel anders dan iets regelen en organiseren. Ja, dat is inderdaad een heel ander ding. Hè? Want je komt natuurlijk, het is veilig met mensen om tafel en met elkaar in gesprek gaan. Is natuurlijk weer anders dan dat je op de dag van de uitvaart daar staat. En voor een zaal staat waar soms 300, 500, misschien wel 1000 mensen staan. Dat is wel even wennen. Maar ik moet je eerlijk zeggen dat ik liever voor een zaal sta waar 1000 mensen zitten dan voor een gezelschap met 4 of 5 mensen. Dat hele intieme vind ik dan persoonlijk spannender dan een hele grote zaal vol met mensen. Ja. Gekke vraag, maar ik vreemd toch, is dit een beroep dat denkt, je kijkt mijn pensioen bij Helly of dit is gewoon tijdelijk? Want het is wel pittig. Het komt jongens wel thuis met een verhaal. Hè? Ja. Dat is geen kattenpis. Nee, dit blijf ik doen tot ik er zelf bij neerval. Ik vind het zo'n fantastisch vak. En wat ik ook fantastisch vind is om dit ook over te brengen aan juist jonge mensen, de dood bespreekbaar maken. En dat kan door met jou in gesprek te zijn via social media, maar gewoon vooral met z'n allen de dood bespreekbaar maken. Want het is part of life, weet je. We gaan allemaal een keer dood. Ja. Dus waarom niet dat onderwerp aansnijden en de nabestaanden, in ieder geval de toekomstige nabestaanden, vertellen over wat jouw wensen zijn. Had je een eigen draaiboek al klaar? Ja, maar die verandert elke maand. De ene maand denk ik van, nou, ik wil het heel klein, sober, ingetogen. De andere maand denk ik, oh, het mag wel wat groter, wat meer toeters en bellen. Dramatisch, maar ik denk dat die nog wel een 100 keer veranderd gaat worden. Ja. Dan vreeg ik net aan die hoort dat jongen wel. Ik hoop dat het nog heel lang doorgaat. Ik hoop het ook. Succes met die prachtige werk, want dat is het. Het is mooi, het is boeiend, het is zwier misschien, maar ik inderdaad, ik kan me voorstellen, ik kan me voorstellen dat het een heel goed gevoel jou dat dorst. Absoluut. Dankjewel. Succes. Dankjewel. Ieder hoorn. In deze uitsturing van Noorderwien. Ja, en voor dit nummer wat je hem nou krijgt hier, misschien klinkt dit wel op je eigen begrafenis. Soms is het krijgt als kerst net vierde,
Veels die wurg verslaan verlen, wordt de lest die hield iets zwidde, worst was koeien als een ben, bist al in die strijd alleen, vjochtest mij, die zelfs het meest, als er zwerigheden binnen, waar vies dan help en trist. Bist alweer en uit de lieken van gewrakse om een nacht, docht het elke keer weer blikken dat geen mens die binnen sjocht, dan maar steen dat leien witte al die zorgen, nood en lest. Kennst al in achterlitten in een gebed, vies vol rest. Zink je een plak, stil en verlitten, en doch die hanen geer, blauw daar maar wat restig zitten, en doch vierst geen burgens meer in die hut, bist al verromme, het wordt weer licht, lang omlet, en werd nieuwe krachten komen, enkelt droog, zand stil gebed. Ja, dit kennen we natuurlijk. The Rose, Bette Midler en waar had het net zong. Maar nou in een hele oren uitviering in deze bijzondere uitsturing. Vind ik zelf in ieder geval voor het gaat over begrafenissen, uitvaart, muziek. Veske stier meestal op zelf, maar toch, Grietje Kingma, zo'n uitviering als deze. Ik kan die vragen om, ja in ieder geval die muzikale voorkeur hierin te gaan. Waarom dit nummer? Nou, daar is mij ook het thema zijn. En ja, dit nummer wordt dus ik wel gauw eens bij begrafenissen en rouwdiensten draait. Daarmee verwondering ik, want zag ik het oorspronkelijk ik net schreeuwen. Maar ja, het is natuurlijk de meldij. En ik denk dat het een stukje hoop jouwt in zo'n tekst. Van nou, kerst altijd een keer bidden en waar weet, komt er help. Wordt er vaak specifiek naar vregen, ook vanwege de taal, denk ik, hè? Dat denk ik wel, ja. Ja, het Friesk, als dat de taal van je het is en als er in Grutbracht bent, dan jouwt dat krijgt even wat meer. Wordt er vaak van vregen? Net zo vaak, ja. Nee, maar ik jær het ik vaker dat mensen het dan draait hebben. Dus op het cd'tje, is maar, hè? Dus net live, nee. Toch, de deer, begrafenissen, uitvaarten. Hoe leeft dat bij dij? Zit er bij dij een taboe op of juist net? Net meer. Nee, in 84 is hij heid verstaan en toen waard het alle dingen terug de bode en toen moest het zo. In 2000 is hij mem verstaan en toen
Nou, die bode die zei eigenlijk haast naar elke zin. Ja, als Jim dat willen. Ja, wat Jim maar willen. En toen dacht ik, wat is er een soort gebeurd in die 32 jaar? Nou, ik met die, zei ze want als je jong bent, snap ik wel. Leidt dat heel oors als wat ouder wordt. Dan had ik het hier al mij maken, wordt zelf ook wat wiezer. Maar bij die, ja, toch, ja. Dan doe ik eerst nog een stapje verder. Want toen had een initiatief nog verteld, zelf maar even, om bij mensen deel te gaan eigenlijk. Ja, het is net mijn eigen initiatief. Het is een landelijk initiatief en het heet de Bedside Singers. En dat is bedoeld voor mensen in echt de laatste levensfase. Dus net als ze sterren, maar als ze al wel op bed liggen en er eigenlijk net meer uit komen. En het is prachtig als dan voor die mensen jongen kerst. Sis maar als je een babytje wist, een papa wist, is er ik voor die zongen. Du bist in de sliep witze, trouw die mem. Trouw die heid misschien wel. Het bandje zelf kan net nog zongen. En zo kent het besjen is het onder een ek. Hoe mooi is het dan als er voor die zongen wordt? Nou, dat initiatief is landelijk en binnen stickers 18 koren, groepen die dat dienen. En ik lees van medie, want ik moest me vanzelf daar rieden op de site dat er intussen al 13 nieuwe groepen bij binnen. En ook in Friesland komt het van de groen. Ik heb juist nog contact met in uit Appelskeer. Daar ben ze dwaande en ik dacht in de buurt van Dokkum. En wij zijn dus bij Heerenveen Wolvergeer aan de gang. We gaan naar een gezamenlijke vriend. Kennen ze het in elkaar hoe ze hem neemt. Hij is er net meer. Martien van een ouder. Ik kom heel goed, want hij appte me altijd naar de uitsturing hoe het mij en wie en wat hij van de uitsturing vond. Nou ja, zijn contact hier, die ik wil wat met die. Het wie de man van de tekeningen en daarom stik ik wat onhandigste dwaan. Hij maakte van een heel soort gast in het programma. Maak je een tekening. En zo had hij, pak hem er maar even bij, Grietje, ik hier van Grietje maken. Ik liet ze maar gewoon even zien. Daar kan niet voor zitten. Hij hier behoorlijk heftige COPD. Dus ik kwam eigenlijk net meer van Hoes uit. Maar hij hier de radio en televisie er altijd voor. En dan kreeg ik Grietje een tekening van hem. Hè? Ja, dat weer heel bijzonder. Want ik hier doe bij die in het programma West. Maar je bouwde een groot in het Fries. De tweede deel kwam uit. En de oren daar, of nog dezelfde daar, kwam er een berichtje van Martien. Mag ik daar wel tekenen? Nou, ik denk, nou ben ik aan de beurt. Wow, ik tel mij. Nou, zo viel het echt als een eer. En ja, het weer heel bijzonder. Ik zou de tekening bij hem ophellen als er kleer weer. En dan zullen we vanzelf ook de gitaar meenemen, zullen we muziek maken, zullen we willen hè. Maar ja, hij kreeg corona. En dat weer zijn eind, helaas. Toch, bedenken van Mjoerd met zijn tekeningen. Maar ik is een nummer, speciaal voor hem jongen. Ja, want de band die zocht een contact met mij. Van ja, die tekening die staat hier nog op zijn standaard. En hester ik belang bij. Nou, dat hier ik wel. Dus ik ben naar het geweest. Ze hem, ik van mij inlisten. En doet wij allemaal uw tekeningen bij de uitveert. Aan de kant van de dikstien. Dat piekenvel moment. Een hele ereboog met tekeningen. Toen praat ik met mij treien vrouwen van de thuiszorg. Van wat zou Martien willen dat ik maar deze tekening doe? Want ik denk, ik heb Martien dus net kend. Zij hebben hem verzorgen, zij weten er vast wel wat van. En zij zei toen, kleurie, maatje. En toen dacht ik, dat kwam echt bij me binnen. Ik denk, ja, ik wil dit salitten. Daar kom ik net aan. Maar wat Martien hier om positiviteit en om libbeskracht, dat zou de grif willen dat terugkeert. En toen dacht ik kan kleurje mijn wudden, mijn muziek een beetje. Ik maak ze er een lied door. En dat jaren van live in Oorderwien. Och, wat wie ik uit te schroeven, doch is mij een berichtje stuurt. Of stel mij wel teken je mocht, want ja, ik wie bij domrop jood. Och, ik wilde mij vereren, want dit weer net zomaar was.
wel een berichtje als het kleer weer. En dan zo ik naar die taal. Wij zo'n jongen praten leidje, weer de muziek dit is verbonden. Ja, wij zo'n willen meidje, maar dat moment is dus nooit jong. Van alles deelde Stouw op Facebook. De boetenvrouw kwam naar die taal. Bij Noorderwien hiest mij wel eens jong. En sa ontsteed ons contact. Het leven weer verdij net makkelijk. Trocht in ziekte wist behind. Maar was het wel kost, nou dat die stek, die tekeningen. Ze wienen vol slijm. Wij zo'n jongen praten leidje, wie de muziek dit is verbonden. Ja, wij zo'n willen meidje, maar dat moment is dus net jong. Die hoesta, ik moet je daar voor het eerste ben. De tekening heel hard, laat kleer van mij. Ze lieten mij die werkplakje, maar het is mij raar te mode. Nou sto zelfs hier net bij bist, doch sto zoest het grif zou wollen dat in werk de vrouw inkeert. Die laatste plaat, die laat je van mij. Het is voor het grootste pad nog wiet. Maar die krijgt als levenskunstner, dat draait je wijd als nooit weer kwijt. Die laatste plaat, die laat je van mij. Het is voor het grootste pad nog wiet. Maar die krijgt als levenskunstner, dat draait je wijd als nooit weer kwijt. Laten wij jongen praten leidje, het is de muziek die dus verbindt. Ja, we zullen willen meidje, zolang te zingen oor ons kind. Laten wij jongen praten leidje, het is de muziek die dus verbindt. Ja, wij zullen willen meidje, zolang te zingen oor ons kind. Grietje Kingman, mijn prachtig eerbetoon om Martien van den Oudenalder. Die is er dus helaas niet meer. Hij zegt een proto naar dit programma. Maak ik mooie tekeningen van u. En helaas, corona had hem eronder gekregen. Maar toch wel mooi om hem zacht te bedenken in deze speciale uitsturing. Ja, we hadden op begrafenis een uitvaartmuziek. Misschien werden er vaak wat onhandig bij. Misschien wat ongemakkelijk zelfs. Maar ik vind het wel mooi dat we dat muzikaal vertalen kunnen. Joert. Onderhoor ik mij deze dames hier, Elske en Femke. Elske, even heel simpel. Had ik sinds begrafenis, wist u dan echt stil? Of zit er nog een taboe op of net? Nou ja, uiteindelijk geven alle ideeën. Ja. En natuurlijk, gist leven net. Maar uiteindelijk, ja, ik denk wel dat muziek een hele belangrijke rol speelt bij begrafenissen en uitvaarten. Dus dat is ook wat ik doe. Dus ik wil wel eens vragen. Ik doe het net altijd, ja, want ik maar het eerlijk zeggen dat ik vind het net altijd makkelijk. Nou ja, dat is die dubbelhit, hè? Ja, maar we geen nou idee, maar toch. Ja, maar toch is het wel echt een van de mooiste dingen die is dwangkist. En uw werk is natuurlijk mensen beroeren. Als dat nou in positieve zin is of in zin van om iemand te herdenken. Ja, dat is wel wat wij doen. Dus dan is er niks moois eigenlijk dan dat dwangkist. Femke, maar
Gaat het vanzelf zo noemen dat bij zo'n begrafenis wat dwarmast? Of mag je er echt voor opladen? Nou, dat hing het natuurlijk vanaf van waar. Ik heb in professionele zin, maar Peter een aantal keer op uitvaarten spelen. Dan ken ik mijn emoties uitschakelen. Dan best ontwerk. Als het van die leven mensen om die heen is dat natuurlijk moeilijker. Want dan just die beppen lezen. Of nou, we hebben ik wel eens een zoontje van een vriendin van ons begroeven. En daar hebben we ook op spelen. Ja, dat zijn wel momenten dat stinkst. Oké, nou moet ik echt eventjes heel diep ademhalen en ergens oors aan denken. Want oors ken ik het noemen het in een zomaatje. En dan, soms lukt dat ik net. En dan is het ook net erg. Want ik vind wel, als de mensen net kist, ja, dan probeer je echt te verman. Maar ja, altijd die familie of die naaste bent, ja, dan soms lukt dat gewoon net. En muziek is echt emotie, dat doet het echt mij die. Dus dat is dan ook helemaal net erg. En eerlijk wezen, de taalspraak en de teksten zijn heel belangrijk. Maar die muziek, die houdt er toch een kleur hoor. Hè? Nou, meestal, en dat is net om sensatie op te zieken. Maar meestal, als de muziek omgaat, dan komen de zakdoeken uit de boezen. En dan wordt Jessica gesnik. En dan, ik weet het, maar dat doet gewoon iets. Maar of het brengt die weer waarom, of het is de toon. Of ja, muziek is gewoon is alles omvattend in ons leven en heel belangrijk. Ja. Wils wij in een cultuur hebben, ik bedoel, Johnny Lones, Mexico, dat is heel iepen hoe de DR en hebben ze elke keer zo'n derde diabetes. Zo'n wij dat ik maar of past dat net bij u hier? Nou ja, wij zijn van nature heel Calvinistisch, hè, dus we maken het net te raar doen. Maar ik zou het persoonlijk wel heel mooi vinden om de leven mensen om je heen de stad te betinken. Dus ja, ik weet net of we het zo extreem doen als in Mexico, maar ja, waarom net? Waarom net? En gelukkig is het taboe dat ik woord hoor. Ja, en die mensen zijn een belangrijk onderdeel van ons leven. Dus ik had ze er net mee binnen ze er nog altijd. Tenminste, ik veel ze wel. Dus. Hast u er wel eens naar tocht wat door 10 begrafenis draait worden, maar? Nou, dat is vreselijk, want eerlijk zijn... Met een lange zit, denk ik, al net. Oh ja, I don't even want to go there. Ja. Nee, ja, eerlijk... Dames en heren, ga er maar even voor zitten, want je bent je jongen nog net bij. Nou, ik hoop dat ten eerste nog heel lang doorgaat. Ja. Maar nee, eerlijk zijn ben ik er nog net zo met de wanden. Maar soms, jij wel eens een nummer, dat denk ik, oh ja, dat mag ik opschreeuwen. Nou ja, elke keer heel gek. Misschien kan ik me voorstellen, als dit wel eens doet, misschien net zo vaak, dat soms denk ik wel van, nou, dit is wel mooi noemen. Dit lijkt mij echt wel. Ja, wel, zeker wel. Ja, absoluut. En ik denk dat heel veel veskes die is net meteen bij een uitvaart betingst, kan ik wel bij een uitvaart wezen. Dus het is soms ook een verrassende keuze. En het is net altijd zwier. Het hoeft net altijd zwier te wezen. Dus het kan ik iets upbeats wezen dat iemand dat juist wil. Je hebt nou wel een heel gevoelig veske. Welke en van waar is het? Het is van mezelf. En het nummer heb ik eigenlijk schreeuwen naar aanleiding van voor militairen die op uitzending binnen. Maar het gaat eigenlijk om als het iemand mist. Dus, en dat kan iemand wezen die er net meer is, maar het kan ik iemand wezen die is er lange tijd net just. En mijn zoon Herre, die zei altijd dat ik dan voor werk voor het bier, dan zei hij, ja, met mij als het zo voort bent, dan zie ik die net. En dan mis ik die. Dus dan zei ik altijd, nou, maar een kist misschien in eigen ticht waan en een tingst on, dat we iets leuks die in haar. En dan, dat is juist mij. En dan mist me misschien minder van der I only have to close my eyes and then I think of you and I see you. I see you live in Noorderwien. Do you remember? We went everywhere and always together. Now you left me here and you crossed the planet. And though you're out of sight, on my mind like daylight owns all that's alive, no matter how far away you are. You live in my thoughts, my face, my heart. I only have to close my eyes. I wish for someone by my side to see you. I only have to sleep tonight. Dream of my entire life. I see you. No matter how far away you are. Do you remember many years ago when you got mad at me for stealing your old pistol? And you were the cowboy
thoughts, my veins, my heart. I only have to close my eyes. I wish for someone by my side. I see you, you. I only have to sleep tonight and dream of my entire life. I see you. How far away you are. You live in my thoughts, my veins, my heart. Oh, yeah, yeah. I see you, yeah. I see you, you. No matter how far away you are. You live in my thoughts, my veins, my heart. Ja, prachtig. Elske en Femke, de beide zussen hier in de studio. Maar dit is een speciale, bijzondere uitzending, vind ik persoonlijk in ieder geval. We hadden muziek bij Uitveert. En ja, het laatste muzikale woord wil ik graag onder mooi aan. Dit een van de mooiste nummers der koerskreun had Gerbe Douwstra. Als het mijn tijd is. Het is intussen wat een klassieker worden. Al is het nog net iets zo heel. Het bestaat nog net iets zo lang, hè? Nee, en hier of zo'n, zij zo'n nou, denk ik, ja. Dus zo'n in koerskreun, denk ik. Hoe is het ontstaan? Maar welk idee best er om begonnen? Nou, net voor uitvaart, nog eerlijk ben. Nee, dat kan samen. Ja, het zou samen kennen. Nee, ik heb noem maar als kreun van mijn band. En nou ik van mijn bandsband. Omdat je realiseert dat er een tijd wijze zult dat je er net mee binnen. En dan hoop je dat je band en je bandsband je in het onthoud horen. Zowel in het het als in de holle. Als goed je wien. En ja, daar heb ik het eigenlijk van skreun. En ja, en toen waren het in één keer oppikt. Ja, eigenlijk na een uitsturing bij die. Ik heb voor het eerst bij die in Noorderwind spelen. En een week later, of 14 dagen later, stieg ik in het MCL te spelen. In het auditorium. Daar gingen ze dan elke toonstuur zo'n bijeenkomst met muziek en van alles en al wat. En zaterdag daarna waar ik bellen. Toch een uitveerverzwaarder uit Samar. En die zei van, ja, joh, hebben we toons in het MCL spelen en daar dien je een noemer. Ik zei, ja, ik heb er 20 nummers spelen, dus ik weet niet wat je bedoelt. En toen zeiden van, nou, zei ze, oh, ik zei, dan moet het misschien wel als het mijn tijd is wezen. En, nou, dat woensdag graag broeken bij een uitveert. Want die toonstuur wie er nog een man bij dat optreden was. En die is dus die vreeds verstoren. En die hier sinds die vrouw zei van, dat noemen we. Maar ja, er bestaan geen opnames van. Behalve dat YouTube-filmpje van Jerry Noorderwien. Dus dat heeft ze uiteindelijk kopieerd, de audio ervan. En dat heeft ze op de uitveer draait. En ik vond het wel saapad. En nou ja, daarmee is het een beetje een eigen leven begon te leren. En ja, waar het heel iets vaker draait op uitvaarten, begrafenissen en cremages. Had je er zelf wel eens op spelen? Nee, doe ik net. Nee, hè? Nee. Ik heb me te beladen? Ja, ik ben erachter gekomen dat ik al ken de meesten heel dal net, maar dat ik heel wat moeite heb mij vertrierd van oren. En ik had één keer dien. En dat wie net eerst, dat wie naar voren als het met is. Die vregen om de Cliffs omhoog. En Jelwijs moorde ik er haast in. Dat is juist al die meesten googlen. En dan willen bij mij niet meer. Dus toen heb ik zijn buikjes in mijn vrouw zei van, was me erom herinneren dat ik dit nooit weer doch. En daar heb ik me nooit maar onholden. Want ik ken het net goed. Ik ben er net goed in. Dus. Gelukkig ben er opnames van. Ja, gelukkig wel. Ja. Ik moet wel zeggen, we hier op wij hier en hier wat roeren. Het is wel, je realiseer je wel dat het misschien alles wel wat persoonlijker maakt. Dat je er zelf in levende lijven bij bent op fysiek van de nijbesteen. Maar ik weig me er net aan. Dat is me te dreig. Ik ken net ik wil toch van die weten. Welk nummer moet er op die begrafenis komen? Oh. Ja. De hek nog net doen uit toch? Oké, nou. En als ik eerlijk ben, vind ik dat ik dat net hoef te dwaan. Ze redden er maar mee. Ik vind dat ze er maar mee redden. En dan moeten ze maar jaren wat ze graag jaren willen. En misschien is het dan een noemerwedstrijd trace uit Helje. Dan gaat het dan maar om. Misschien wordt het nummer was nou wel live dwaan geweest. Net bij deze begrafenis, want dit is gewoon een uitsturing van Noorderwien. Het zit er wel haast op. Ik zei het laatste woord is Gerbe. En dat prachtige nummer, want het is wel een heel mooi nummer. Ik nog als het 10 tiet is. Alvast bedankt voor het zien. En mocht niet al naar een uitveert, maar geniet in ieder geval van de muziek. Dit is de band. Dank u wel voor je komst al je. Alle artiesten echt trouwens. En voor de meesten die er wat toe vertellen wonen. Gerbe Douwstra. En als het niet tiet is.
Hast du in twijfels oer het bestaan, oer al wat lijdt, tussen kom en gaan. Wat is het plan, hoe rent het paard? Waarom krijgt in de zin en door het meeste skaat? Vreugst ja, wat is mijn lot? Joost in die cels, of in een god. Maar jou het meest in din gevoel. En wit het leven zelfs jou elk zien leven doel. Dus als mijn tijd is, gooi er lang omheen. Ben het 4 voet, blijf altijd dicht bij die. Ik zit in wezen, ik zit in bloed, best mijn bloed. Vergeet dat, neem in mij, dan komt grif alles goed. Als me dan mist, mijn nedergast, ziekest hard vast, als net verder dwarst. Sluit dan die eigen, wees even stil. Sjog in die het en weet dat ik der wezen zil. Wees ik net triest, het is dat het jet. Dat al wat leven hier is jet. Maar jou me maar, ik niet oprucht. Geen enkel leven lang of kwart is om een ocht. Dus als mijn tijd is, gewoon en lang omheen. Ben het 4 voet, blijf altijd dicht bij die. Ik zit in wezen, ik zit in bloed, best mijn bloed. Vergeet dat, neem in mij, dan komt grif alles goed. Dus als mijn tijd is, gewoon er lang omheen. Ben het 4 voet, blijf altijd dicht bij die. Ik zit in wezen, ik zit in bloed, best mijn bloed. Vergeet dat, neem in mij, dan komt grif alles goed. Vergeet dat, neem in mij, dan komt grif alles goed.